Oké. Hi. Hey. Ik ben op de Mutation Festival met Nerdlab en andere organisaties. En wij gaan eigenlijk tech en kunst verenigen in een mooie trouw. En we zijn het nog aan het opzetten, maar jullie zien dat het zalig gaat worden, dus kom maar. Oké, toe zo naar binnen. Alright, good. Dan moeten we sowieso boven. Zo maar kunnen zien dat als je dit blijft gewoon, nu dat we gewoon links boven gewoon als iets. Er zijn heel veel mensen voor zitten. Deze is heel Ja. Oh, je bent. Yes, it's other people who are forcing us to be less naked, or are we forcing ourselves to be less naked? Okay, so in a way, like, where is this pressure coming from? Is it really from the society out there, or is it just kind of self-inflicted? Is it us kind of being really harsh on ourselves? Yep, and then well, we just can't do it everywhere because it's like that's a very good point. Yeah. And we shouldn't be changing the law about being naked in public places. But I think if you would do it more often.
Wauw, het is aquarium. Ja. En dus elke dingen is een andere. Juist. En we hebben alle vloeistofjes, haargel. Alles online geplaatst. Dus we waren gewoon beneden en die zijn naar de Aldi. Ja, maar ook zo waren daar op gewoon zwemmen naar de schoenen. Daar gewoon beneden. Ja, dat was echt iemand die aan het staan was. Die was naar dingen Aldi gaan en die had mee voor ja, zo doe je daar dus weer dingen. Ik had daar gewoon gezeten als iemand anders. Ja. Oh, Dennis is wel een beetje stom.
is allemaal interessant. De mensen die blijven staan, is toch wel goed? Ik denk gewoon zo wat staan. Je gaat er gewoon in avond zo blijven staan. Oké, nee, dat is goed. Maar ik denk dat het best Ja. Maar ja, het enige wat ik nog kan doen is ervoor zorgen dat hier een tweede licht komt te staan. Al die kabels meegepakt voor niets. Al de rest is wel nog wel En ik was achteraf bevriend geraakt toen ik naar buiten kwam. Terug even nog? Ja, ondertussen aan het kijken. Meegeven? Je moet hier een helm op zetten. Je bent nodig. We gaan over de Romeinen met je camera. dat is goed, want het is samen. Goeie. Wacht, hè, als ze aanzetten. Dat is teamwork. Iemand links van de projector, iemand rechts. Dit kan werken tegen dat jij het bent. Tegenstaan, Olivia. Ja, de bal gaat naar daar. Maar Afrika is de volgende chef. Lager. Ja, nu gaat het in de 4 seconden. 3. Wie komt de bal? Ja. Nu is de licht snel naar iets. Licht snel naar iets. Dat is verwarrend. Dat is verwarrend. Zo. Nu sta je voor. Daar. Ja. En dan rode een beetje opzij. Ja, de rode neemt. Ja. Het is omgekeerd. Dus als je het ziet, daar weet je hier. Yay, proficiat. Jullie staan op nummer 1. Ja, wie zegt dat het gangetjes? Ja,